Goedemorgen. Welkom hier van jou. Dankzij voor komen. We zijn hier top om de goede tijd te hebben. En we hebben dit hier redt, als u hier bent, of als u om radio hoort, of als u dat om CD hoort, we hebben een klaar hadden, we zijn een Gods gemeenschap. En dat we zijn niet alleen. Ik vraag me voor die wat hier zijn, wat ik vielleicht als ja's willen talen, wanneer die dat zo jette staat, dat u best je vreemd en oké, best een klein beetje ongehold door even, of wat immer dat moet zijn. Ik wens dat al die feilen die worden wegkomen en dat iedereen kan zich laten hier een poort van ons zijn, van jou. God is met ons en we zijn niet alleen. En dat we klaar hebben. We hebben van jou, we in onze gouden boodschap neergaan, we hebben nog beden. Vader, du bent een wondervolle God. Ik dank je, we kunnen die aankijken als ons vader, als de Janje, wat over ons zorgen redt. We danken je dat u een vader bent, wat nu ons checken redt, kraken doet, als we nu die checken doen. En dat u niet de God bent, wat ons zo behandelt redt, als een irdische vader, wat er veel heeft wordt. Maar veel dollar, du bent een God, wat er geduldig en liefdollig met ons is. En du hast versproken, du was met ons zijn. En ik bid van jou, door deze boodschap wat we willen hier, dat u waar was te ons reden. Ik bid dat u was met die juist te ons reden. Help dat ik zelfs wat jij uit de stich zijn. En dat de vriend ons hier niet wat jij wordt verdorven. Op veel dollar dat we worden nodig, dat die getrokken worden. En dat we worden dem weet van onze familie, waar het thema aan is, dat we dem weet worden zo zijn als du dem zit. Ik dank je voor deze alleenheid. Ik bid dat die zijn, waar we deze boodschap van jou zijn en in onze harten arbeiden. We hebben de Heer dat. Ik bid voor die wat er thuis zijn, wenn ze er beter de lijn komen, wenn ze vielleicht krank of wat immer het is. Ik bid dat een vrede en jeder einem zijn hart ook door wordt regeren. Amen. Vandaag hebben we het thema Dissenbach en het thema namelijk in gehoorzaam te leren naar onze kinderen. Zo, dat handelt zich vandaag simpelweg om onze kinderen, ook om onze familie. Maar ziet het anders uit, want du hier vandaag bent, die kinderen zijn alle van thuis en du bent al uit de jaren uitgewassen. Dus ik heb de kans dat we stil nog een school leren kunnen. Ik moet gleich aan je danken vandaag om een beetje z'n top te nemen. En terug te gaan door naar 2 Moses. We wonderen vielleicht manchmal, waarom heeft God dat gezegd? Ik weet niet hoe u daar veel over denken is, of wat we erover denken doen. Jezus is heim en hij ervult dat gezegd, en neemt dat hij stierf, en nu heeft hij dat gezegd ervult. Du en ik kennen dat gezegd, en we niet nou komen. We gaan niet helemaal zo volkomen worden, als dat gezegd dat verlangen deed. En zo Jezus, en neemt dat hij stierf, zijn bloed als even die zin. Zijn bloed als even dat gezegd. En zo wie we vandaag niet in de angst leven, als dat ik met zijn verval dat gezegd nooit te komen. Wenn die kennen ons op Jezus zijn bloed verloten en dan zijn we vrij. Er is zijn bloed. Zo wat is dan nu nog dat gezegd? Wat had ons dat dan nu nog? Wanneer Jezus dat heeft ervuld. Dat gezegd is immer nog door als een showleraar, als een... We hebben op onze stad aankijken als een showleraar. Wanneer we niet het gezegd houden, dan worden we alle een eigenlijk leven, even wanneer we ook aan Jezus ons vasthielden. Daar hebben we vielleicht wat gedacht. We kijken manchmal het gezegd aan, dat is een regel, maar dat is niet zoals het is. Dat is de hammer door, omdat het ons wordt helpen in gelijkelijk leven te leven. Zo, dan gaan we nu maar terug naar 2 Moses. Als God de gezegd gegeven deed, de 50 gebod, door weer op bijna van, de kinderen zullen ihre ouderen eren, in 12 vers, en 2 Moses 20 kapitel, dat we nu
ja, mehr andere Sätze. Und dann sagt Gott, du sollst deinen Vater und deine Mutter ehren, auf dass du lange lebst. In dem Lande, das dir der Herr, dein Vater, gibt. Dat is bloß ein Satz. Ich habe uns verstanden, als Moses vom Berg heraufkam und er las dit Gesetz nu naar de Israëlieten dafür, dat ze voets wisten, wo das steht. Aber haben sie dann angefangen nach Hause zu gehen und haben sie gedacht, na wo das en man das. Ja, een en ander heeft wat waarschijnlijk voetskloi had. Nou, ik vind dat het niet. Hij had never gewusst dat ze dit moest. Want ik me van mijn ouderen had gehoord, dan had ik dit plus gezegd. Want ik me van mijn ouderen had, want ik dat niet had kunnen leiden zoals mijn ouderen, dan had ik nog dat je brult en ik had nog dat je bloed. Ik had vielleicht sogar nog dat je spij, ik had vielleicht sogar mijn ouderen je sleeuw. Want ik wist dat dat niet moest. We kunnen ons voorstellen dat als ze zijn naar huis gegaan en dan hebben ze ontvangen dit nu aan te wenden. Oké, dat zeg ik nu, du zoals die ouderen, die voor en die man, zoals de eren. En dat is een ding wat op dat hing rond, dat is omdat du lang, omdat die dat schijnt en du lang leven is. Zo, mir ist das immer wertvoller, dat je zat om te denken, du en ik worden om Himmel komen, even wanneer we onze ouderen ook niet geëerd hebben. Because dat is ik dat aan, Jezus zijn bloed is tot eeuwig. Maar du en ik worden dan helemaal miserabel zijn, wanneer we onze ouderen niet worden eerd, krijgen nou wat christelijk we zijn. Dat je plus hand in hand. Kein Kind ist glücklich, wenn das nicht die Mom und Dad ehren deed. Dat is een ding wat ik heb mij eenmaal gezegd. Dat je hebt even zo'n. En zo, hoe komen we van daar aan? Zijn we zo'n lied wat onze kinderen leren? Ja, zal ik maar zeggen als een voorbeeld. We leren onze kinderen. We hebben zeggen, we als ouders moeten onze kinderen nu leren dat zij moesten gehoorzaam zijn. Zij moesten gescheid zijn tot alle andere mensen. En zij zullen never wat stelen. Zij zullen niet, er weer van deze 10 geboden wat God gegeven heeft, er weer veel. Zij zullen niet liegen. En zij zullen God aanbidden. Maar we moeten onze kinderen helemaal leren dat zij durven ons horen. Of dat zij durven helemaal ons als ouderen eren. Hebben we even gedacht dat onze kinderen ihr leven worden lang en verdorven het leven zijn. Dit is de gevoel waar we vandaag bijna zijn. Dat we zeggen, we waren zo op in een christelijk heim. Mama en papa die beden met ons toe. Mama en papa die leren ons de Bijbel. Mama en papa die schikken ons vielleicht sogar naar de goede school. Voor naar de goede kerk. Maar mama en papa hebben simpel geleerd wat meinen dat gehoorzaam te zijn. Ze hebben simpel geleerd wat het meinen dat mama en dad te eren. En veel kinderen zijn van de dag door in een verbisterd leven, wenn dit pot is uitgebleven. Dat is krachtig als de Bijbel zegt, wanneer dat uitgebleven is, dan gaan er veel zijn uit de stich. Maar net zoals een jaar terug, dan kwam een jong, een oudere jugendjong, oud genoeg, dat hij zich kon bevrijen en weet dat hij kon spazieren. Ja, hij kon denken om zich te bevrijen. Hij kwam nog eens, hij schaart zich uit. Hij weer een schwierigheid ben. Zijn meal, de vrouw, wat hij zich wil bevrijen, maar hij had ook wat te doen gehad. Ik had het vertrouwen dat hij weer ook bekeerd. Maar er werd een probleem thuis. En zijn ouderen weer niet. Er werd irgendwas, wat er veel naar traagde. Ik had vergeten wat het krijgt weer. Maar er werd er is de vertaalwoording aan dat hij had thuis een conflict met zijn ouderen. En dat werd niet gereid voor hem dat hij zich bevrijen wordt. Voor dat ding thuis wordt opgefixt zijn. Als we ze staat op spazieren, dan viel ik dat aan hem. Dat hij weer niet op Tim van deze zaak te reden. En dan vraag ik hem, hoe wichtig is die dat God dien leven zijn wordt? En dan zei hij, nou dat is mij zeer wichtig. Ik zei, doe ik maar dat weten, dat God zijn, dat is dus een stich. En wanneer u uit dem stich
buiten bent, dan worst du God zien zijn missen. En zo, wanneer kinderen niet ihre ouderen ieren doen, en kinderen ihre ouderen niet gehoorzaam zijn, dan zijn ze aan dem sterk uit des stich buiten. En God zien zijn, de jeet voorbij. Zo, wie willen van jou, en dit thema aankijken als ouderen, wat ihre kinderen opdragen doen. Wenn du en ik zijn die, wat onze kinderen worden op dit stich nap leren. Oder van dit stich eraf leren. We kunnen niet van jou zeggen, oh, nou, mijn jongen is 18 jaar oud, of mijn jongen is 20 jaar oud, en die wil me niet eren, want ik heb dat helemaal geleerd heb. We kunnen niet naar onze grote kinderen zeggen, oh, die zijn bloos, leven bloos in de wereld, en zijn leven in de zin, en je hoort je ons niet. En zo dat is het probleem, want ik heb dat niet geleerd heb. Zo dat is een waard, waar we onze kinderen en dit stich en weer neer zaten, of eruit zaten. Dat is hoe we wel van de kijken. Om een goede aanvang te maken van deze boodschap, dan kijk ik naar Psalm 127, vers 3. Dat is een vers wat veel we hebben op een bulletin zeggen. Dat is een lied dat een baby had laatste week, oké? Zo, wanneer somebody zegt, ja, een lied dat een kleine baby. Dat is een 2 weken geboren, dat is een paar jaar oud nu. Dan heb ik ons einfach zeggen, oh, dat is een geschenk van God. Ja, dat is een gezonde baby en dat is alle goed. En we zijn alle moedig, we vrij ons van een baby. We alle, de meeste van ons, we hebben baby's gehad. En dat vindt zich zo'n geschenk van God, van dat grootste boeren is, niet? What about wanneer dat eerst 15 jaar oud is, of 12 jaar oud is, of 15 jaar oud is? Is dat immer nog dat geschenk? Of check ik dat niet meer, zo staat aan. Psalm 127, vers 3, is een bekende vers, hij zegt, Kinder sind eine Gabe, dat wordt gebruikt als een geschenk. Dat is wat je geeft, oké? Kinder sind eine Gabe des Herrn und Leibesfrucht ist ein Geschenk. Leibesfrucht, das sind einfach bloß kleine Dinge. Und so wie wir uns befried und mit dem in uns befriedet leven, kommt dat, wir sind befried und mit dat kommt, dat wir Kinder haben. En God heeft het krachtjes dat je zegt. Dat is een vrucht van onze charpers. Een wondervolle ding. Op eerst een wondervolle ding. Maar wat doen we? Wat checken we dit nu aan? Omdat we met een grond krijgen, op wat doen we eigenlijk nu onze kinderen leren, of hoe wij doen ik mijn kinderen leren. Ik zei dat immer waar dat we als ouderen kennen, en dit stuk, en dit eerste grond al ganz erg zijn, en dat is, wanneer ik mijn kind, krijg je niet hoe oud dat is, als dat nu een half jaar oud is, of als dat 15 of wanneer dat is. Maar wanneer ik mijn kind ontvang aan te kijken als dat du bent een mens voor die alleen. En du zult beter weten. En met die aanstelling ontvangen mijn kind te denken. Dan zie ik al voets met die aanstelling op orechte wijs. Dat is een beetje zoals van een mangte shop. We hebben bij ons in deze tijd veel kleine shop. En ik kan dat zijn. En de shopswelt, God heeft het alle wondervol gemaakt. Maar ik sta manchmal en ik betraag me bloos de shop. Met al die kleine shop. Dat is immer goed te weten dat de muttershop, die weet graag woont eet is. Maar dat is goed te weten dat wanneer er eenmaal fout komt, of er irgendwat aan man komt, dan is de mamaschop dort voets veel beter als kleine. Zo dat kleine wordt er dus ingeraand. En dat is precies het leven is. Als je er later dan zijn we dan zijn ze wat het hulp, niet? Du is niet dit van dat de mamaschop dat verstaan kan, dat dit is een geschenk van God. Dat is precies zoals de tieren dat hebben. We als mensen maar dat klaar hebben, we als God zijn kinderen maar dat klaar hebben, dat onze kinderen wat we hebben, dat is een geschenk wat God gepland had, eer dat baby geboren wordt. We kunnen vielleicht zeggen, dat baby, wie schwanger wordt met dat baby, dan had God al een plan dat dit kind wel ik die je. Zo van daar, dan hebben we dat kind als een geschenk van God. Zo krijgen we wel dat is, dit is Gods geschenk. Zo some van ons hebben meer geschenken, meer kinderen. We kunnen het niet aantekenen als dat dit heeft erst erbij gekomen in ons bevriede leven. Nu zijn we dan bevrijd, oké, dan hebben we het nu een kind er een paar gegeven ervan. We zullen niet denken wat checken. We moeten denken wat checken dat God im Himmel
moet het plan voor euch en jeder kind wat u en ik ha, hat Gott doorheen gezet. Sehr wichtig. Da wir det med handchecken en door het niet plus in der wat eenmaal een opgave of nog meestal een los. We kunnen even met druk komen dat we zijn aanchecken. Ik hoop geen S-store, maar we checken dit aan als jeder einer van die kinderen dat zijn geschenk. Jaren terug, wanneer we onze kinderen als dat nog baby's waren en daarna wil jaren slopen en dat kind vangt daarna om te hielen van een zomaar zei slijpad, dan wordt je zeggen, mij heeft het dan manchmal meest een kampf gegeven dat dit zal nu God zijn geschenk zijn. Wat hij mij geeft. Maar voor de eerste tijd, dan is me dat niet een fehler geweest. So, dan als ouderen nu, en ik kijk ons van jou aan als ouderen wat we nu God zien willen leven doen, of leven willen. En dat is, wij God mij dat kindje gegeven heeft, ons dat kindje gegeven heeft. Wij dat, dan neem ik dit nu aan als dat God wat mij nu ook dat geven wat het broeken heeft, om dat kind op te dragen. Zo ik neem dat aan geloven aan. Ik vertrouw werkelijk dat God wat mij nu dat geven wat het broeken wordt. Als dat een kind of 5 of whatever we gingen hebben. Ik en u, we nemen nu dit kind of deze kinderen en we gaan nu am leven in, of we kunnen vielleicht zeggen, we gaan nu durch am leven durch. Because eigenlijk zijn we dus. En ik neem dit kind of deze kinderen bij mijn hand en ik ga met hen toe. En ieder een van hen is een geschenk van God. En ik behandel mijn kinderen zo als een geschenk van God. We kunnen dit klaar hebben. Laat me dit om hart leiden. Dat we kunnen dit ganz klaar hebben. Dat we als ouderen zijn niet alleen. En dem dat we onze kinderen verzekeren en gehoorzaam te leren. We onze kinderen verzekeren op te dragen. Wanneer du een kind hast oder kinderen hast, dan heeft God die dat je geeft, wat het vele heeft, om de kinderen op te dragen. Keiner van ons wordt hier van de zelf zetten en zeggen, oh, ik kan het niet. Ik ga het niet verbruikt. Ik weet dat we ons veel zo feilen doen, maar we hebben het klaar gehad, dat die feilen is en veel in wacht van een ongeloven leven. We hebben dat ding met hand checken, als dit is een ding wat we met God top doen. En dit is waar het veel nood geeft. Dit is waar het veel kracht geeft. Want het kind niet wel hoort, dat kind veelt nog veel te leren. En dat vindt zich eens deel, zodat jij het alle top kapot. En we kennen dat niet. Dan moeten we klaar hebben, we zijn en dit met God top. De vriend is ook daar. En de vriend heeft een plan dat alle top te verdorven. Maar we zijn niet van die wat er alleen zijn. We zijn van die wat met God top worden een familie opdragen. En wanneer du met God top bent, weet je wat, dan best u in een kampf wat u wordt gewinnen. Maar het is op eerst wichtig dat we dat klaar hebben. Dat ik zie met God top en dit. En daarin wil ik hier een beetje naar kijken. Wanneer ik en du met God top onze familie opdragen doen, dat maakt een zeer grote onderscheid als wanneer ik dus denk, nou ja, we hebben nog 3 kinderen, of 1 kind, of wat immer dat is. En vandaar moet ook nog gezorgd, en dat heeft zoveel op zich. En dat kind is slim, en dat kind dat hoort niet. En wanneer ik aan de negatieve zijde omvang te denken, dan wordt het niet zo lang duren, dan word ik ontvangen om over dat kind te oren. En dan wanneer ik me over dat kind oren, dan zie ik voets en trouble. En dan word ik dat kind, wat God me gegeven heeft, word ik dat kind ontvangen wij te doen. Want ook niet met de hand, of met de vuisten, of met een stok, of een steen. Maar ik wil ontvangen wie dat te zijn, wat het kind weet. En dan heeft het kind vangt dat uit weide aan te leven. En dan vangt het kind ontvangen te worden. Krijg ze sturen en echt doen. Want somebody ons moet wat je noemen gaan, Hans, moet altijd even je heeft van de morgens. Dan moet we waarschijnlijk een beetje lomgegaan hebben met het joint inkomen. Depend wat je ons wat je heeft. Maar we worden dat zelfverständlich nemen, dat wanneer we ons worden verklappen en verslonen ons, dat eieren later worden we ontvangen een beetje vannig te worden. En dan wordt ons niet klaar zijn, en wat komt dat u van jou zo, waarom kost u niet mal je scheid zetten door, like, wat schoot die? Nou, dan moet je zeggen, bij dat mijn regen te wij, of whatever dat moet zijn, niet? So we maken dat something yet in de ordening. Dit is waar we als ouderen onze kinderen kunnen inbrengen, indem dat we een woord met die schaffen doen. Die kinderen die worden vannig. En dan wordt het nog zwaarder.
En dan wordt het leicht nog zwaarder. En dit is graag voor de vriend aan ons elkaar gaat. Want het is mir wichtig dat we dat aannemen doen. Dat we zijn niet alleen. God is met ons topen dit. En we schaffen met onze familie opdragen zoals God wordt. En dit is een gouden mootstok. Wat ik ons wel op eerst om hart leg. Want we onze kinderen nu aanleren doen. We leren onze kinderen gehoorzaam te zijn. Dan gaan we ons alle de vraag stellen, wat wil Jezus dat doen? Wie weet eigenlijk niet, dat als Jezus wordt, gehoorzaam niet bloos niks met doen. Dan moet dat een wichtige zaak zijn. Wie weet eigenlijk niet, dat Jezus wordt zich helemaal oren, wat dingen wat niet fijn hoortje deden. Zo, eigenlijk is klaar, als ouderen oren, gaan we ons niemals. Dat is een beetje lang het woord, dat is het niet. Als ouderen hebben we ons niemals oren over onze dingen. Kan dat niet. Als ouderen worden we zeer veel die verzocht worden ons te oren. Jezus oort zich helemaal over mij en die. En dat is wondervol. En wanneer nu die hasje oort over die kind, dan loopt me dit ook om hart liggen. Dan weet ik dan dat ons dat wij. En dan werden we ons naar Jezus draaien. En dan werden we klaar hebben dat Jezus zich krijgt nu af van hemel. En hij oort zich niks over die. Dat is wat we als ouderen veelmaal, die vloeg, wat de vriend moet leggen op ons te leggen, is, we hebben ons verschuldigd in de dingen. En dan doen we aan ons zijn, kijken we naar God. En dan leven we dat God is nu kracht zo ingesteld over ons. Als we groot over onze dingen weer. En dat is hoe we veelmaal verspelen dan. En dan gaan we ook halve pleeg van God was. En zijn we gaan een beetje de stich, because we weten dat wanneer hij ons langer kan, dan geeft ons vielleicht ook met de hand om kop. Dat is wat de vriend wil hebben. De vriend wil hebben dus als die kind aardig behandelen. En dan zo'n stuk leven dat God wordt die nu krijgt ze behandelen. En dit is elder hoe ik ons dat wel klaar maken. We zijn niet alleen. Dit is een wondervolle ding. De geschenken wat God ons heeft gegeven, die komen van een God, wat er alles weet, wat er alles kan. En met deze God top, dat ik kinderen opdragen. En dat wil ik ons op eerst om hart leggen. En ik wens dat iedereen van ons wordt werkelijk leven en met een huis nemen en leven dat uit. Dat ik mijn dingen met God top opdragen. En zo van de nomiddag of morgen zoveel, wanneer er wat komen, dat er wat passeren is en dat veel wat te leren manche dingen, dan had ik klaar dat nu doe ik dit met God top. Wie wordt dit nog van de andere zijde gaan betekenen dat is, ik wil dus op mijn stil zetten blijven. You know what, dat kan de man zich met weten, of dat kan de vrouw zich met weten, of dat wat je dat kind vielleicht uit was uit was. Ik wil hier bloos en mijn, wat immer mij op mijn stil dan houden dat. Als het is moedloos, of vuil, of wat immer dat is, niet? Dan moet we geloven, Jezus wordt het ook niet doen. We gaan op dem stilweg met God op zetten, because God moet wat doen, niet? We hebben ons deze vraag en we waren stellen. Wat wordt God, of wat wordt Jezus nu te mijn kinderen reden, want hij gebeurt? Krijgt zoals het is. Ik lees dem Vers, wat we hebben, in Epheser 4 kapitel 29 Vers. Die zegt, lasst kein Vollgeschwätz aus eure Munde gehen, sondern was nützlich zur Besserung ist. Dit is een zoals wat ik ons wel om hart leg, wanneer we als ouderen naar onze kinderen reden doen, dat we er klaar hebben, dat we reden op zo'n wijze dat het nützlich is, dat betert. Alle dingen wat je leert, alle dingen wat je strooft, alle dingen wat, op een wijze op je leidt en op een wijze holen. Maar we moeten er klaar hebben, dat wat immer we doen, dat het is nützlich en dat is te de betering, dat wat beter worden is. En zo als ouderen, dat is een wondervolle ding. Manchmal dan feilen we er innerlijk bis, dat holt ons bis aan. En we feilen ons, dat Fleisch an ons fällt nu einfach irgendwas doen wat bloß niet goed is. En dan zeggen we ons, nu zie mal je loten, nu loop mal nou. En dan jast du met die kind op een poort. En dan weet je dat al. Want du was aan de stoof neergaan met die kind. Vielleicht was die kind strofen, vielleicht was dit maar aan. Deze stroof brokken, nächste man brukst een andere stroof. Maar du was met die kind reden en du weet dat al.
Dat dit wordt tot de dingen, dat dingen worden beter worden. Ja, dat is een goudetje feil. Du juist met die kind op en een schroepstoffles en du weet dat het nu wordt beter wordt. Dit wordt wat helpen. Ik word het kind wat leren. Ik zelfs wil ook nog wat leren, maar het kind wordt ook wat leren. Dit is voor kinderen een vrijheid kan zijn. Maar wanneer ik verblijf en einfach mij vielleicht oor en ik doe hostig word in mijn oor, dan komt geen beter dan geruid. Keiner wordt geholpen, niet het kind, niet u zelf. We zijn alle slechter of nodig als verdem. Zo gewoon wanneer het kind ook weiter deed, dat is dit halt niet meer fair. Aber oor wordt immer dingen slechter meer. Du en ik zetten je van de vielleicht sogar. En dat is niet aanmerkelijk dat een en de ander van ons een verdeel terugkijkt. Want wie je denkt, als ik op was, als ik 5 jaar oud werd, als ik 5 of 10 of 12 jaar oud werd, dan denkt men nog, waar mijn vader of waar mijn mom zich geoord heeft over mij. En ik wil er niet meer aan denken, because dat is bestaande jammerlijke tijd. Mocht God ons de genoeg geven, door zijn was, door van los te komen. We hebben in een kloor hebben we dingen opdragen dat we zijn in vrede. Maar we hebben die dingen leren dat ze moeten ons hartje. Maar dat is immer in vrede. Dus helemaal niet dat we daar oorgehold worden. Dat we helemaal niet weer luid worden. En omvangen zij ivrig te reden. Maar we doen dat alle vredelijk. Want ik zelfs maar niet vrede heb, mijn hart is dan vielleicht de vrouw. Laten we toch horen, mijn hart gaat van de uit. Kan ik die van de met vrouw? Hast du vrede en die hart? En die kinderen zijn de remedie. Maar is en die hart van de vrede. Oder bist du beter? Bist du unbekeerd? Kost du wem nicht te goud houden? En dort draaien die immer waren. En immer waren, oorst du die vielleicht über den Boss oder über den Nober oder über die Großpapa. Wer immer das sein, aber das ist eine Betternis. We hebben klar, we moeten vrede hebben met ons en onszelf. Verder hebben we niet vrede naar onze familie geven. Wanneer ik van jou beter zie over irgendwem, dan moet ik de betternis wiedergeven. En wie worden de betternis en onze kinderen waren ziemlich sicher door zijn. God zijn genade is groot. Maar om kinderen gehoorzaam te leren, moeten we ook vrede hebben. Waar leert man kinderen gehoorzaam? Nummer 1. We moeten onze kinderen leren dat ze nooit geven doen. En om onze kinderen leren dat ze nooit geven doen, dat moeten we echt ganz geloten zijn. Ja, als ouderen heb ik helemaal niet opgereicht worden. Nu was je nooit geven. Ik heb me geoord en nu was je nooit geven. Maar ik denk dat van mijn vader, of mijn ouderen, maar mijn vader, die werd niet immer geloten. Maar wanneer hij geloten werd en hij moet zeggen, weet je wat jongens, dit is wat passeren wordt. En ik word aan, hij werd ganz geloten. Dan kon ik me veel leichter, kon ik nooit geven. Maar wanneer ik aan word, hij ook niet geloten werd, dan jank hij me door jij te stoffen. Zo'n gelotenheid wat we hadden, om onze kinderen leren gehoorzaam te zijn. We hebben onze kleine kinderen leren, wanneer nog ganz klein zijn, hebben onze kleine kinderen leren wat het meint wat ik zei, nee. En dat is vielleicht wat ik al veel meer heb gezegd, maar en er staat dat we alles opheven doen. Want onze kleine jongens zijn me alles ontvangen op de vloer te kruipen. En we hangen alles uit de sticht, dat die nog niet handkennen. We hebben die leren dat dit kost u niet. Jan kost u, maar dit kost u niet. Deze schuifel, die kost u opmerken. Jan, en dan krijg je op een hand geflitst. En dan was hebben onze jonge kinderen leren dat dit is een no. En mama die kan bij er opworstig stonden blijven. En dit kleine kind dat kript op de vloer om. En dan zei je, aan die je loopt met stem, zei je dat het kind, maar dat naar de eerste schuifel, je hebt er de en wat die opmaken, dan zei je, no. En dan weet dat kind, dat kan ik niet doen. Because dat kind heeft al geleerd, er is de tijd, wanneer du zegt no, en ze daarna stil dat, dan zegt dat op een handje flitst. Lijkt niet een grote stroof. Maar ze weet dat nee, je hebt met een kleine video hand in hand. En dan kost u aan die gelotenheid, die arbeid wieder doen. Weet je, dat wondervolle denken, dat zij een wichtig part van deze gelotenheid is, dat een mama of een oudere met 6 of 5 of immer kleine kinderen wie haar, die zijn op een oond nog niet moe ganz meid. Because die zijn 1000 dagen geloten gebleven. Want ik en du immer ongehold zijn en alles
stressvol, dan worden we zo ganz aan die gezegd meid. En dan wanneer we meid zijn, dan vangen we aan veel Fehler te maken. Dan worden we nog maar zo raar really kort natuurlijk, niet? Kleine kinderen, die je te leren. We kunnen onze kinderen leren dat ze stil zetten. We moeten zeggen, Ramadan dash. Waar gaan jullie kinderen dat? Ranen zijn om dash en eten door en ranen door wat er was. Hier is een gouden gelegenheid kinderen te leren. We zetten alle bij dash, keine aard. Alle zijn geduldig door. Wat mama ook rijdt is bij dash en dan gaan we alle top te eten. En dan wanneer we vorig hebben met eten, dan lopen we nog alle zetten hier geduldig. Wat mama en alle vorig zijn met eten. Because mama heeft zich overstrengt en dads, dat is helemaal onze opgave. Dat we onze kinderen dat leren. Dat mama heeft zich overstrengt om dat eten uit te maken. En nu eten we alles zoals zij dat. Kinderen leren stilzetten, niet in het jurk. Dat leren we dat thuis. Kinderen leren dat zij komen niet was, met wanneer zij ontvangen unhappy te worden, vangen om te healen. Dat heeft nog niet in dat heeft nog niet in waar nu uit te komen. Ik denk wat ons veel met je helpen, ik zei onze tijd is om, is wanneer gingen en het kerk werden, die leerden dat beeld dat wanneer ze worden ontvangen met luid te worden, dan wordt daar buiten gaan, of zes gaan, en dan horen ze wat ze willen. Dat moeten we immer onze kinderen leren dat de baas te steden is door waar de zus zijn. En dat is in het kerk. Buiten je het niet beter als in het kerk. Onze tijd is om, we doen de loter wieder. Mocht God jullie alle zijn en jullie familie optrekken. En nog eenmaal had het klaar. We zijn met God top. Du en God trekken jullie kinderen top op, wanneer du was. God wordt zijn poort doen. We hebben dan denken, hij heeft dat je geschenk gegeven. En hij heeft die alles wat du brukst om het kind op te trekken. Of als du dat alleen was, of als du dat met God op was, dat is die entscheiding. God segne euch.